Bouwwerkzaamheden van de nieuwe vergaderzaal van het assembleegebouw kunnen niet abrupt stopgezet worden vanwege technische procedures die een afbouw behoeven. Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken ging gisteren in op een aantal actuele zaken aangaande zijn beleid tijdens een persmoment op zijn ministerie. Noor Mohammed bracht ook wat duidelijkheid in het commentaar van zijn collega van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Zijn collega stelde dat de bouw op 1 november zal stoppen. Je weet, in de bouw is het nooit zo dat je de bouw morgen opstart of morgen stopt. Kan natuurlijk, als je wil kan je dat proberen, maar daar kunnen ook consequenties voor zijn. Er is altijd een opwarmperiode en een afbouwperiode, dat is normaal, is gangbaar. Dus in onze brief staat naar de aannemer dat hij per 1 november zou moeten proberen af te ronden. Ondertussen hebben wij het dossier af en zijn de bevindingen ook af. Dat dossier gaat vandaag naar de minister van Onderwijs, waarbij in feite twee besluiten zijn genomen. Eerste is dat wij vragen dat een technisch team van de UNESCO komt naar Suriname. En het tweede besluit is dat met dat team en de moderator en de architect gekeken gaat worden naar een gewogen oplossing binnen de beperkingen en de mogelijkheden en de cultuur van Suriname. Laat dat duidelijk zijn. Dat is het besluit dat genomen is. De minister zegt verder dat er wel een duidelijke aanbesteding is ten aanzien van de bouw van de vergaderzaal. Dit in tegenstelling tot opmerkingen in het parlement, waarbij er vorige week door verschillende oppositieleden gesteld is dat de aanbesteding niet transparant is geschied. Die binnenstad van Paramaribo krijgt bijzondere aandacht, omdat ondertussen zit ik al zeg maar 2-3 jaar en veel geleerd. Dat bouwwerkzaamheden in de binnenstad een andere aandacht moet krijgen. Dus dat gaat ook zwaar op de agenda staan. We hebben ook onze nationale internationale samenwerking verruimd. Vandaag nog de ondertekening van een tweede Macandra-overeenkomst met, in dit geval met twee instituten in Nederland, de overheid en Deltares en lokaal de universiteit en OW. Dat is een goede ontwikkeling. Dan met betrekking tot transparantie en goed bestuur. Je weet, dit zeg ik opzettelijk aan jullie, omdat jullie als media zijn een beetje de ambassadeurs voor de samenleving. De minister zegt dat het aannemingsbedrijf Dundas, die heeft gedreigd een rechtszaak aan te spannen tegen de staat, omdat hij niet geselecteerd is om de bouwwerkzaamheden nu uit te voeren, alle recht daartoe heeft. Noor Mohammed benadrukt wel dat aannemers eerst bij het ministerie om opheldering moeten vragen als zaken onduidelijk zijn.